Justitie had 10.000 euro oer voor de gouden tip in de zaak van Michel de Vries uit Boerum. De Friese werd zo'n 10 april 2010 vermist. De politie kiet uit van een misdrijf en had ik al een verdachte aangehouden. Het lichaam van de Friese is likwijls nog heel dit net voen. Swimbad Schatsenburg in mijn naam had binnen 14 dagen weer iepen. Dat had de rechter bepaald. Exploitant van Boma zei dat de leidings van het zwembad net meer vertrouwd binnen na graafwerk door de gemeente. De rechter wil dat de gemeente daar een onderzoek naar docht. Ljouwert jouwt 200.000 euro uit aan het project Culturele Haardstad 2018. Een krappe meerderheid in de gemeente ging daar juist mee akkoord. Het geld werd gebruikt om het bidboek uit te maken. Dan is dit het plan hoe de Culturele Haardstad naar Ljouwert helpen worden kan. In Haas is van de maand de HT-race van start gaan. De jaarlijkse zielrace van Haas en Skielge en waarom. De dag gaat 140 skippen mee. Nee is een tweede vaarroute dat uit Keesten worden kan. Die moet meer spanning in de race brengen. Joen vannacht een soort bevolking in Rijn met een temperatuur van goed 11 graden. Morgen wordt het droog en maar 14 graden net al te warm.